Ja, we hadden voorgenomen onder de 1,38 gemiddeld per 100 meter te zwemmen. Ja, dat ging eigenlijk prima, dus ze bleven goed onder. En op de laatste hadden we zelfs nog 1,37. Dus, nou, dit is echt een uitstekende training. Het is best wel zwaar, want het is een half uurtje zwemmen, een half uurtje rust. Maar dan moet je weer het water in. Dus je moet weer in die flow komen, zeg maar. Dat vind ik toch net iets zwaarder dan dat je zeg maar 10 kilometer achter elkaar zwemt. Maar wel een hele goede oefening. En bijna 19 kilometer gezonder zo'n beetje. Dus dat doe je niet elke dag. Ik had niet verwacht dat ik eigenlijk zo goed zou zwemmen. Want 2 weken geleden had ik 10 kilometer gezwommen. En die ging niet zo goed, want ik was bij 8 kilometer uitgestapt. Maar dat zat meer een stukje mentaal. Ja, en ik had deze tijden gewoon niet verwacht. Want ik stond meter rond 1,23. En de ene laatste had ik wat langzamer gezwommen, zodat ik de laatste een beetje kon sprinten. Het was te doen. We hadden mooi weer bij, dus dat is ook heel mooi. Maar ik vond het wel heel goed gaan. Ja, was werk niet, Marcel. 12 keer een mijl. Nou, de derde keer. Iedere keer weer fantastisch. Vandaag aangesloten bij een groepje van 3 waterpoloers uit Zaandam. Nou, heerlijk samen gezwommen. En het was gewoon ontzettend lekker. Lekker een beetje verbrand, maar heerlijk.